Bleren? Bleren. Sokken. Echt? Ja, maar dat is een vakman en die heeft me geweldig op. Die man heeft al een half uur op me wachten moeten, dus ik moet achter hun aan. Ik heb nog zoveel pluisjes, jongen. Leuke plas kan alleen wel van mij leven. Hoe gaat het? Prima. Ja? Ja. Gisteren had ik wat last van de heupen, maar Joert had het op de heupen. En dan moest u nog wachten op die man. Ja, maar dat doen we graag. Het is zo'n feestje met die man op stap. Ja? En ik ga straks naar door de bleker om een visje. Nou, wat is dat nou mooi, nou? Ja, sterkte! Bedankt. Kom jongens. Ja, we beginnen verder. Hoe ben jullie? Ja, ik ben Joert Jesse. En 70 hier toch? Ik ben heel blij met dit waar. Dat is juist ik en staat een voorspelling voor de hele week. Maar dit is voor de wandelaars dit het prachtig waar. 2 jaar geleden hebben we de Jerikroen en er werd hartstikke meer waar. Rijnen, windkracht 8. En nou topwaar. Ja, dit is schitterend. En we rennen mooi together. Mijn maat, Eugène, die is een beetje min, maar hij zet er al. Het wordt mijn eerste keer en eerlijk gezegd nog ongetraind ook nog. En hoe gaat het? De eerste dag was behoorlijk zwaar. Ik was een bek af toen ik thuis was, zal ik moeten zeggen hoor. Maar het gaat redelijk goed. Dus ik voel me redelijk goed. Je ligt er lekker bij. Ik lig er heel asociaal bij. Gewoon decadent. Maar het ligt wel even lekker. Ja, ik wil wel ruilen met hem, maar mag niet. En vooral gisteren, daar wou ik het even over hebben. Heb je het even over gisteren? Ik vind dat ze een bommetje moeten leggen onder die mast bij Spannenburg. Want het ding komt maar niet dichterbij. En het zijn van die hele lange stukken. Verschrikkelijk, hè? Ja, 70 hier, 11 tweede hè? Super. Ja. Hoort, Elfsteden wandelaars, hoort! Wij ontvangen u met de armen open in ons mooie Hindelopen. Dit jaar alweer voor de 70ste keer. Elk jaar een feest, telkens weer. Vanaf hier wordt het alleen maar beter. Met nog zo'n 115 kilometer. Dus wandelt voort, wandelt voort, wandelt voort, wandelt voort. Succes! Bedankt hè. Oké. Ik ben hier aan het hout kloven. Ik was aan het hout stapelen. Ik was met de projecten voort, hout verbrengen en hout stapelen en de klusjes er direct achterom worden aan. En hoe heet het bedrijf eerst over werkers? Passiflora. Passiflora is een bedrijf met meestal mijn beperking. Werkzaamheden zijn verpotten, planten verkopen, hout verkopen, zagen, kloven. Dat is allemaal leuk werk. En zeker, hoe lang werk is het hier al? Al 8 jaar. ja, eens maar zo'n zonweekje komt te werken al. Ja, ik vind het een mooi plekje. Ik werk hier aardig goed, moet ik zeggen. Ja. Het werk bevalt me wel hier op Passiflora, hier in
erachter. Ja, want waarom bevalt het zo goed? Ja, dat komt omdat ik vroeger ergens op Hoevenboswoord heb gewoond. En daar hadden ze ook een grote moestuin en een tuin in de Kasso, dat is ook erbij. En dan moesten we ook wel eens in de tuin werken en zo en dat soort dingen. Het is wel een pringelwerkje van Stolen aan geweest. Ja. Maar dit is vrij makkelijk, maar dat nee. En waarom was de boel bestekker, ja? We hebben voor een paar dagen een groot feest. En dan maken we dit verkeepje. En dit krijg de meisjes, dit krijgt mij en kies blomkeepje bij is. Dus het is eigenlijk een stukje reclame. Ja, en ik stond ik zelf op. En voldoet het hier nog altijd goed, Jere? Perfect. Tiet van Pafke? Ja. En wat houdt het werk in dat je meer doorgeboeten? Op roemie. En wat moet er op roemen worden? Onkruid? Ja, onkruid van alles. Ja. En is het lekker om boeten ontwerp te wijzen? Ja, vind ik wel lekker. Ja hoor. Want wat is er zo noffelijk onder? Nou, omdat het mooi waar is. En wat wordt het eruit? Ben je dan ook boeten te vinden? Nee, dan ben ik binnen. Ja, ben mooi net roken tikken. Nee, dat mij net. Boeten we. Je hebt een goed plakje. Ja.